Welkom bij het Kerstcafé. Welkom hier op de Iselmar, het bij Starem, de derde dag van de IFKS 2024. Het is dag 4 van de IFKS. Ik denk dat het een heel mooi spektakel wordt. Goedemorgen, vrouw de Lems erbij. Nog 3 minuten voor de start. Houd het vast, houd het vast. Dat is startschot. En dan ben we los. Weer voort, we weer start. En dan kan het wel eens heel druk worden bij die eerste tonnen straks. Houd het vast, Room, houd het vast. De 2 klaar en 2 live. We binnen even onboord bij de Strietburg op het volgschip van het Zwarte Wier. En dan kom je opeens bij het mooiste terras van Friesland uit. Ik krijg nu correct terug dat alle wedstrijden nu het crossed worden. Op het wetter wezen, Michael bezig wezen, discussies in. Ja, mooi kennen het. Zo'n mooi speeltje dan, dat verveelt nooit. Hè? En wat een mooi gezicht is. Het is prachtig. We hebben een nieuwe koploper. Het is gewoon Friesland op zijn mooist, schitterend. Zouden we met z'n allen beleven. Een stukje omladen. Spannende wedstrijd net. Ja, wie machtig mooi. Ik doe het echt niet normaal. Wat de spanning zit zelf wel in. Het is een hele mooie weekend. Hele mooie weekend zijn. We hebben echt een prachtige weekend gewoon. Hè? We zijn echt verwend met alle wedstrijden die we gewoon hebben. Volgend jaar ben we er weer. En dan hoop ik dat Stoot er ook weer bij best. En volgend jaar.